Ja, wat ontzettend bijzonder om hier te mogen staan op deze speciale dag in Rincon. Waarbij we eigenlijk volgens mij een feest zouden moeten vieren vanwege deze wijk. Maar we hebben het feest nog wat opgeleukt met de opening van deze mooie speeltuinen hier vandaag. En dat in de tuin van de Sint-Ludovicus Bertranduskerk in het hart van Rincon. En dank, dat hebben de mensen voor mij net ook allemaal al gedaan, en iedereen die dat mogelijk heeft gemaakt. Het OLB, Indebon, Jantje Beton, de parochie, de architect en de aannemer, maar vooral ook alle bewoners die hebben meegedacht over deze speeltuin. Dankie na Torrehende. En ik hoop dat ik dat goed heb uitgesproken. Hey, wat een bijzondere locatie hier voor zo'n speeltuin en ontmoetingsplek. En eigenlijk, hoorde ik net al, is het eigenlijk een gemeenschapsplek. In de tuin van de kerk, in het hart van de gemeenschap en naast Kokari en de FKPD. En het is ook een plek waar heel veel samenkomt, ook voor mij als minister van Langdurige Zorg. Dat gaat ook over ouderenzorg, van de gehandicaptenzorg, die zit aan de overkant, van de jeugd en van de sport. En die twee dingen komen ook mooi hier achter mij samen. Maar ook als mens die heel erg gelooft in dat we uiteindelijk het met elkaar moeten doen. Door om te zien naar elkaar, op elkaar te letten, elkaar te ontmoeten. En deze plek is meer dan een speeltuin, maar is inderdaad echt een gemeenschapsplek. En wat mij ook aanspreekt in het ontwerp is dat ook met iedereen rekening is gehouden. Dus niet alleen met de kinderen die hier gelukkig net voor het eerst mochten gaan spelen. Maar ook met de ouderen, met de moeders die hier misschien met hun kleine kinderen zitten. En voor iedereen is een plekje in deze tuin. En wat het nog extra bijzonder maakt, en daar kunnen wij in Nederland nog ook wel wat van leren, is dat deze plek ook nog eens een keer inclusief is. Ook kinderen met een beperking, mensen met een beperking, ook voor hen is dit een plek waar ze mee kunnen spelen en bewegen. En dat is natuurlijk ontzettend mooi en bijzonder. Het mooie is dat ook, denk ik, de mensen vanuit de ouderenzorg ook hierheen kunnen komen. En wat is er dan mooier dat als je ouder bent, je de jonge generatie nog kunt zien spelen en omgekeerd. En ik heb ook in Nederland kunnen zien dat dat soms hele bijzondere ontmoetingen geeft. Dus ik hoop dat dat ook op deze plek gaat gebeuren. Ik hoop in ieder geval dat het een plek wordt vol levendigheid, met lachende kinderen, veel bewegende mensen, met pratende buren en in ieder geval met iedereen hier uit deze prachtige wijk die hier een plekje gaat vinden. En volgens mij is het nu aan alle bewoners hier van Rincon om daar echt iets moois van te gaan maken de komende tijd. Wees er zuinig op, maar maak er vooral ook heel veel gebruik van. En wie weet, als ik over een jaar of zo weer een keer langs het Bonaire kom, dan kom ik eens kijken hoe het hier gaat. Mashi, dankie.